hip hop. Hey, let's move! Hip hop, hip hop, hip hop, hip. It's bigger than hip hop. That's just what none of us do. Hip hop. Hip-hop is something you live. So, echte hip-hop in je smoel. Echte hip-hop in je smoel. Come on. Yeah. Pan-Africans, kijk, je hebt een soort concept bijvoorbeeld in Afrika. De grenzen in Afrika die zijn opgetrokken in de koloniale tijden. Heel veel grenzen zijn gewoon getrokken dwars door gebieden waar mensen wonen met stammen enzovoort. En bijvoorbeeld waar een volk, waar een gedeelte... Het stam en allemaal is ineens bijvoorbeeld verdeeld in twee landen, dat soort zaken. Dus na het kolonialisme had je allemaal politieke organisaties, non-governementeel, sommige weet je, eigenlijk de overheid. En dan, dan ging men manieren zoeken om Afrikanen te laten samenwerken op verschillende manieren. En die hele beweging, ook het idee van waar je ook vandaan komt, al woon je in Zuid-Amerika, al woon je in de Caribbean, al woon je in Noord-Amerika. Je hebt een Afrikaanse achtergrond, je bent een Afrikaan. Dus dat hele nationalisme idee van waar je precies vandaan komt, dat werd op die manier weggehaald. Maar meer een soort broederlijke, moederlijke, vaderlijke idee van we all one, weet je. Pan-Africans, yeah, all we know in the building. Hip-hop, yeah. Yeah, yeah, yo, it's hip hop from the soul, from the mind, and my soul is divine. And so I shine from the inner, as I begin to write lines that reflect my soul power, I'm a winner. Designed by the realists, builders, the angels and gods, the makers, the mothers, creators, the life givers. My rhymes are like windows to the world, and my soul be the ever-changing canvas to a painter. And music is my nature, hip-hop's from the ancients. Mama used to play that old soul as a favorite. Somali music too, I grew up with a diverse playlist. But somehow the classical sounds be in the latest. But still now it's magical sounds people creating. Those who make it, building homes and funds generated. Still a couple thousand more lost themselves on some fashion. Be still now killing wax sounds, cause that's a B-A-shit. Ik bedoel, ik kom uit Somalië, maar ik voel me niet Somalisch, bij wijze van spreken. Weet je, van echt met die manier van in de huidige Somalische cultuur, ik bedoel, ik ben zelf geen moslim enzovoort. Weet je, en iemand uit Ethiopië of uit Djibouti of uit Kenia zie je wat dat betreft net zo goed als een broer als iemand uit Noord-Somalië, wat dat betreft. Mijn achtergrond is Surinaams. Mijn ouders zijn daar geboren. Zelf ben ik gewoon in Rotterdam geboren. Dus zie maar hoe je me ziet. To see you is my name. I do it with no shame. I run this game like so much fame. This is for the people, no, I'm not insane. I do it from the top of my whole brain. This is me, what? This is me, yeah. I'm the victory, this is the human in me. I got the key, so I open up the door, walk. I kick it open, yeah, get on the floor. This is stick up, yeah, a Rasta man stick up. I got my dreadlocks, yeah, I'm a mush up. The whole building, I'ma take the train now. I'm peace out, yeah, y'all better take a bow. Jullie rappen in het Engels. Yeah. Ik vind persoonlijk dat, ja, Engelstalige rap hoort echt bij Rotterdam. Zo heb ik het tenminste altijd ervaren. Is het bij jullie ook zo, dat jullie om die reden misschien ook nog steeds het Engels rappen, of is er een andere reden voor? Net zei ik ook al, weet je, van, wij zei, ja, ons is het zo geleerd. Weet je, ik denk ook voornamelijk toen wij 12, 13 waren, weet je hoorde alleen maar Engelstalige rap, wat dat betreft, weet je wel. En dat zit er gewoon ingepeperd. Ja. En ik denk voornamelijk van, ja, weet je, dat klinkt voor mij zo normaal dat ik het ook op die manier gewoon zo gaan aanpakken en gaan doen, weet je wel. Yeah. We can make a change, we can make a difference. I saw it in the past, writing this with your spit raps, but I talk less. Hold my breath, cause a change must come. A change did come, but you just missed one. It's the first law of nature, this ink is on my paper. Knocking out problems like Ali was the greatest. Face never down, face these changes right now. Cause right now, problems must be solved somehow. So I fly with the winds, decide what tomorrow brings. Memorize legends, mighty queens and kings. They all brought a change, cause they saw no change. Tupac explained and I couldn't stay the same. Words of righteousness did us so much through the ages. It connects a soul, get touch, major works done by my folks. Broke that days, except a new way of living. Time came, I changed. Heights! Hip-hop wordt heel veel gebruikt nu ook. Ja, om bijvoorbeeld ook naar ontwikkelingslanden te reizen. En dan rappers uit Nederland die daar dan bijvoorbeeld met kids aan de slag gaan. Organisaties, bijvoorbeeld Plan Nederland, die zich daar bijvoorbeeld voor inzet. Ja. Ziet echt de meest uiteenlopende rappers
uit Nederland vertrekken naar dat soort landen. Iets voor ons? Lijkt me ook iets voor jullie. Lijkt ons ook. Zeker. Ik heb elke keer zoiets als ik dat zie van die en die gaan naar Afrika. Moeten we bij zijn. Can Africans go into Africa, come on now. Ja. Maar ja, misschien moeten we eerst... moeten we eerst een paar hits halen of zo. Ik weet niet, Ali B of een Reemster is geweest, Ali B is geweest. Weet je, dus dat zijn toch wel een ander niveau qua namen blijkbaar, weet je. En dat vinden hun misschien, misschien verkoopt wat weer voor die organisaties interessant weer naar hun subsidianten weer, weet je. Van, hey, we nemen Ali B mee. Misschien krijgen ze dan weer een paar 20.000 euro extra. We set the shoe for the moon and aim for the stars. And as we did, we start to make some moves and took it to heart. We never thought, we never knew hip-hop would make it this far. We deden alles zelf. Wij gingen de Nighttown afhuren. En dan zetten wij daar een SOS of een GMB enzovoort, weet je. En dan gingen we niet wachten op andere mensen om dingen te doen. En met het geld daarvan proberen we in Afrika allerlei dingen te doen. Weet je, met allerlei organisaties te linken en dat soort dingen. Dus ja, maar op een gegeven moment was het even van, hey, even focus op eigen dingen nu, man. Voornamelijk gewoon muziek eigenlijk, weet je wel. Dat is voornamelijk waar we mee bezig zijn. Ja. Wat hij ook zegt, weet je, ik bedoel, organiseren kunnen we. Dat hebben we ook bewezen, weet je wel, in het verleden. En ik denk, hoe ik het zelf aanvoel, is dat we nu gewoon echt meer, echt inhoudelijk bezig zijn. Ook, weet je, gewoon om de Pan-Africans gewoon ook meer body te geven, weet je wel. En uiteindelijk komen die organisatorische dingen komen dan natuurlijk weer terug, weet je. Alleen nu is het gewoon in de lab. Yeah, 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 yeah. I am man, be the name, Pan African, no game. It's I am man, a lion king with no fame. I flow from the dome. I am man, straight from the O&O zone. About to take a train, long ride home. I might be writing some rhymes so I can flow on and on. We don't stop, yo, it's hip hop in your face. All y'all whack dudes better know your place. Yeah. I am man, keep coming like the sun keeps shining. Y'all know that I am man keeps running. De mixtape kan er ieder moment aankomen. Yep. Ja. Het is een overzicht van wat jullie het afgelopen jaar eigenlijk hebben gedaan. Ja, true. Als de luisteraar hoort, ik bedoel, wat gaan ze vooral horen? Dan horen ze voornamelijk, dan weet je echt wie de Pan-Africans zijn. En het heet ook preschool, omdat het voor ons, preschool is voor school, weet je, de voorbereiding voordat je de echte training of de echte school, weet je, voordat je echt aan de slag gaat. En dat is voor, zowel voor de luisteraars die wij willen voorbereiden, maar eigenlijk was dit ook onze voorbereiding, dus je hoort ook foutjes, je hoort ook dingen waarvan je denkt van, boys, dit is, weet je, dit is een beetje, kom op, step your game up, weet je. Maar ja, anders hadden we ook eigenlijk nooit er iets mee gedaan. Dus we hadden zoiets van, weet je, is het tijd dat we nu gewoon alles eruit gooien, weet je, kijken of we dat leuk aan elkaar gemixt kunnen krijgen. Ja. Dus je zou echt, je leert echt te weten wie zijn Pan-Africans, weet je, wat is die mindset, wat is die hele ding daarachter. En ik denk ook gewoon als je kijkt, weet je, hoe 360 het in elkaar heeft gemixt. Weet je wel, sommige mensen krijgen er een soort van sound system gevoel bij. Weet je wel, je hebt reggae sound systems, weet je wel. Nou, die draaien ook die dubplays door elkaar en er wordt doorheen gehost. Weet je, het heeft wel een beetje die vibe, vind ik zelf. Yeah. Weet je, als ik ernaar luister, vooral natuurlijk omdat, weet je, reggae is er mee doorheen geblend en zo. Weet je wel, dus... Ja, ik denk voornamelijk die touch ga je een beetje krijgen, weet je. Die reggae geeft natuurlijk ook weer een beetje een soort van die, gooi een soort van, een soort van cultureel tintje-achtig iets extra's of zo, weet je wel. Je kleur. Ja, weet je wel. En dat verduidelijkt ook alweer heel wat vanuit welke hoek wij in principe komen, weet je. Dus wat dat betreft, big up to 360, weet je. Ik bedoel, we hebben eigenlijk nog ineens zozeer echt, weet je, diep met hem besproken van zo en zo en zo en zo. Hij heeft gewoon zijn werk gedaan en it's fit, weet je wel. Tazia B, standing next to me. Yo, that boy be your MVP on the NPC. It's freestyles from the top of the dome. You be I'm so sweet like the mister. Ask your sister, I'm so fresh. So, Tazia B, you got something to kick. You can hear the boom bap, African drums and hi-hats. I step in this business, my real sound is no act. You can lounge and sit back, can't keep your head still. The shit is too ill, you gotta react. And give some... Ik wil nu wel een album droppen, maar het is niet de bedoeling dat hij dan met een paar honderd exemplaren ergens in je kelder liggen, weet je. Dus het moet een betere situatie zijn, dat je dingen echt goed kan kwijtraken, weet je. En, goede, en ook in het buitenland zitten we beter te kijken hoe...
ja, hoe we dingen gewoon goed overal kunnen, weet je, kwijt kunnen raken. Waar interesse is, dat die mensen eens een keertje geld zetten bij waar hun interesse is. Weet je, dus wat dat betreft is het gewoon even een betere situatie creëren, zeg maar. Maar in principe, eind van het jaar hopen, weet je, dat we eind van het jaar echt kunnen zeggen van die en die datum. Hoeveel tracks zijn er bijvoorbeeld af voor dat album? Ik zou zeggen 6, 7, 8. Weet je, daarna zijn er ook een 6, 7, 8 meer die iets moeten hebben, weet je nog. Een verse van die of een chorus van die of een, weet je. Dat is het op dit moment eigenlijk. Rastafari is geen geloof, weet je. Het is meer een cultuur. En in die cultuur hebben elke andere rassa heeft zijn eigen manier van hoe die het geloof bekijkt. Dus sommige mensen zijn super religieus, zitten in de Bijbel en noem maar op. Of in de Koran, weet je. Of in andere oudere teksten, zeg maar. En sommige mensen die hebben gewoon zoiets van, die hebben alleen maar een paar positieve dingen wat ze meenemen, weet je. En dan gaan ze zich op die manier hun leven indelen, weet je. En we hebben beide gehad. Vroeger zou ik zeggen, toen we wat jonger waren, waren we echt helemaal in de deur. We gingen daarheen, we gingen naar Jamaica 3 maanden, weet je. We gingen naar elke Rasta kamp of feest wat er was in de buurt, weet je, opzoeken. Weet je, we waren er gewoon veel meer mee bezig op een manier. Weet je wat hij net ook al zei, weet je, het heeft ons gevormd tot wat we nu zijn. In principe, weet je. En nu heb je meer een beetje de houding van, nou oké, weet je, dat hebben we meegemaakt. Dat weten we nu. Weet je wel, nu gaan we het ook even vanuit de andere hoek bekijken. Weet je, en zodra je het vanuit de andere hoek ook weer gaat bekijken, dus even een andere bril opzet. Weet je wel, dan zie je toch ook weer van, weet je wel, je moet ook weer jezelf gaan bijscherpen en je visie gaan aanpassen, want, weet je, things change. I'm the cause of this effective full effect. Let it be known, we claim any drone, we're here to hijack. Your honor's getting stacked, just let it go. VA in the building, we're here to overthrow. The show is us, all mics getting bust. Crushed, we got lust for hip-hop. Just watch like a swatch on your wrist. What's the time, king? Time for that black fist, but fools die for bling. Two soldiers up here, two soldiers in here. We spirits, we worry your lyrics, time to get it clear.